Goede, daar binnen we weer. Welkom waarom bij de podcast Wraksel je mij het woord en mij de waard. Dit is de 4e serie en deze serie heet de slange, bedragerij en deconstructie. En dit is de 4e episode in deze serie en dit gaat over de koperen slange. De Duvel, zijn verfalsking en zijn val. Voordat we beginnen met de geschiedenis van de koperen slange in de woestijn, willen we in kwart wêrom't naar de voorgeschiedenis. In de eerste plek, als het over de duivel gaat, dan is het goed om te zien dat de Bijbel in verschillende plekken praat over de duivel die eerst een engel wie in de hemel, maar in opstân kwam tegen God en hij verreventeerd met zijn aanhangers uit de hemel skopt worden naar de aarde toe. Daar zullen we nou het een en het over lezen. En we beginnen bij Jesaja het 14e hoofdstuk. Wat bist u raar uit de hemel vallen, do moonster, zoon van de dagen. Daar lijst nou, tjenne groenslijn, do betwinger van naasjes. En in Lucas 14 zei Jezus tegen zijn discipels, ik zeg de Satan als de weerlucht uit de hemel vallen. En dan in openbaring het 12e hoofdstuk. Toen kwam er oorlog in de hemel, nadat Michael en zijn engels met de draak vochten. De draak en zijn engels vochten ook, maar die konden het net houden en daar wierd nee voor hen geen plek meer in de hemel. Delsmieten waard de grote draak, de oude slange, die Duvel en Satan neemt wordt en die de hele wereld op het doel brengt. Ja, delsmieten waard er op de aarde en zijn engels waren tegelijk met hem delsmieten. Wees daarom blijd, jemme hemelen en die daarin wenje, maar wee jemme land en zee, want de duivel is daar jemme del komen, brein roer, omdat er weet dat zijn tijd haast om is. In tweede plek maar we even weer zien naar wat er gebeurde in het paradijs. Doet God Adam en zijn vrouw Eva maken hier en in het paradijs wenje leert. En toen kwam daar de slange in het paradijs en die bezocht Eva om haar tegen haar God op te zetten. En dat bad ik. Eva twijfelde aan God en jeer de leeuwer naar de Satan, de slange, met zijn bedrog. En Adam leeuwde ik en ik eet van de verbene vrucht van de been van God. In tweede plek wil ik nou even in kwart gaan naar Genesis, het 11e en 12e hoofdstuk. Want in het 11e hoofdstuk, de eerste 9 versen, lezen we over de toer in Babel. Want wat badde er? De mensen kwamen eens in opstân tegen God. Want God hier zei dat de mensheid de aarde volgen was. En dat je naar alle uithoeken van de aarde gaan moest om daar te wonen. Maar dat wonen ja net. Je wonen te geren sterk staan en machtig wezen. En een toer bouwen want in de hemel te. En toen zei God, dat kan net. Want dit gaat geen mijn koninkrijk in. En toen had God de mensen verstrooid. Troch dat je een waar net meer verstaan konden. En zat waande gaan ja naar alle uithoeken van de aarde om daar te wonen. Maar toen maakte God ek, en we lezen dat in hoofdstuk 12, de eerste 9 versen, toen maakte God een nieuw begin met Abraham. En hij wou van Abraham, letter Abraham, zijn koninkrijk bouwen. In hem en troch hem. En dat was het volk van Israël. En in de vierde plek, maar we in kwart wêrom't naar de vorige episode,
wat we lezen over de tijd van Abrahams nei't in Egypte en hoe je op wondere wijze troch God der uitredden waren en dat hij je vrijzetten en met grote kracht en grote wonders tjen Farao, tjen Egypte, maar ook troch de woestijn, dat er schen leert dat hij bij machte weer zelfs in zulke omkrieten om voor haar te zorgen en haar te beschermen. Maar op het eind zagen we dat het volk van Israël, de Hebreeën, de lessen net leren konden. En elke keer werd God net vertrouwen, maar opspreken tegen hem en zeiden dat God verkeerd weer om haar uit Egypte te helpen, want het leven in Egypte weer beter dan het leven met God in de woestijn, als later in het tasein land. Nu komen we dan bij het subject van deze episode. En het gaat over de koperen slangen, maar ik heb het neemt om wij troch de woestijn, opstân en berouw. En het eerste stukje daaronder heet Edom sluit de grenzen. En daar gaan we over lezen in nummerie het 20ste hoofdstuk. Uit Kadesh wij stuurde Mozes boden naar de koning van Edom met dit verziek. Dit vreegt jouw broer Israël. Jouw witte hoe leien wie haan hebben. Wie binnen nou in Kadesh. Een stad aan de grens van jouw gerechtigheid. Dat jou is het vrij om troch jouw land te gaan. Wie zullen net troch jouw bouwland en jouw wingers gaan en net uit jouw wetterwellen drinken. Maar wie zullen de koninklijke wij houden en daar rechts nog links van aanslaan, want wie troch jouw gerechtigheid heen binnen. Maar Edom zei in Israël, jou krijg je geen vrij om troch mijn land. Oors kom ik jou met het zwart te meten. Doe zijn de Israëlieten in hem, wie zullen de grote wij houden? En als wie van jouw wetter drinken, wie zelfs en uw vee, dan zullen wie dat betalen. Wie vreeg je oors net, als dat wie gaande voort troch jouw land maaien. Maar Edom zei, jem komen er net terug. En tegen Israël in een miete met een machtig leger, zwier bewapenen. Doet Edom Israël geen vrijaan voor om troch zijn gerechtigheid te gaan, sloeg Israël van zuiden voor Edom af. Het kwatste pad naar het tasein land zou naar het noorden wezen. Liekens wat de spionnen 40 jaar daarvoor echt dien heen. Maar het lijkt erop dat dat dit keer geen optie is. Het stiert hier net waarom, maar het kan wezen dat God zei, ik wil het volk net direct naar de reuzen sturen en naar de grote steden met dikke moorden. Nee, ik wil haar terug de achterdoor naar binnen brengen, zodat je ervaring krijgen kan in de oorlog en goede moed krijgen als ze zeggen hoe ik haar daarin helpen zal. De tweede optie zou wezen dat je onder de derde zee naar het oer-Jordaanse gaan zonen, maar dan moesten je terug het land van Edom. En zodat we lezen hebben hoe Edom had geen teruggang aan en zodat moesten je naar een tweede optie gaan en dat we om wêrom't te gaan naar het zuiden en dan naar het eerste aan te slaan om dan in het noorden achter de derde zee en de Jordaan het land binnen te komen. Maar daarmee moesten je een omweg van verschillende weken terug de woestijn. En we zagen dat het volk al met gauwens frustreerd werd en lulk werd en het net zitten zag om wekenlang nog terug de woestijn te gaan. En je betrouwde net op de Heere haren God, die haren uit Egypte redt hier en ik in de woestijn verzorgen hier voor meer dan 40 jaar. En
alle kleien die je bedenken konden en die haar heiten ek al broekt hienen, dat smieten ze nou voor God zijn voeten. En ze zeggen, er is geen eten en er is geen water. En het eten dat we krijgen, dat is een aangrijs one voor ons. En zodoende beschuldigen ze God en Mozes dat je erop uitwienen om haar te deertjen in de woestijn. Ja, zeinen dit wie genocide. En daarmee zeinen je eens ek dat het leven in Egypte, ek wil ze er zelfs nemen leven, beter wie onder Egypte de farao en zijn slangengorden dan Jere, mijn Herren God en Redder, de God van Abraham, Isaac en Jacob als Israël. Ja, zo luisteren ze naar de legens en leerden ze het verkeerde. En waar kwam dat voort? Dat kwam van haar zondige hart, maar ik troch te luisteren naar dezelfde, de oude slange. Dezelfde slange die Eva en Adam bedroog en dezelfde slange die de farao en de mensen in Egypte aanbieden. Omwij troch de woestijn, in tweede plek, een verpruiken van Egypte om haar heel wezens te ontmaskeren. We gaan naar nummer 21 om het verhaal van de koperen slangen te lezen. Ze breken op van de berg Hor en gingen dat uit naar de Rijdzee, want ze wonen om Edom heen. Maar het volk werd ongeduldig op die tocht. Ze spreken op tjen God en tjen Mozes. Waarom hebben jullie ons uit Egypte hellen? Om in de woestijn te sterren? Hier is geen breed, hier is geen water. En dat meertske eten, wie griezen ervan. Toen stuurde God slangen op het volk aan. Die bieten de Israëlieten dat der storen van het volk wit hoevolle. Toen kwamen ze bij Mozes en zeiden, wie hebben miswest met us opspreken tjen de Heere en tjen jou. Bid de Heere dat er die slangen bij us wijhellet. Toen bidde Mozes voor het volk. De Heere zei tjen Mozes, meet je zo'n vernienige slangen nee en zet die op een stander. Dan zal elk die bieten is en daarna zocht het leven der aarde. Toen maakte Mozes een bronzen slange en zette die op een stander. Elk die zo'n troch een slange bieten werd en naar de bronzen slange opzeg, die blauw in het leven. Als wie u zelf zogen, zat Heere God u zocht, dan moeten we tijden dat we eens net volle beter binnen als het volk Israël in de woestijn. Want zelfs als we Heilige Geest in ons wenjen hebben, is het zo dat we toch vaak weer vergeten hoe de Heer u zijnige had en voor u zorgen had. En als we dan ons baan verliezen, als we worden ziek, als we verliezen een van ons leven hebben, die sterren, dan kan het dus gauw zo wezen dat we eens net op de Heer betrouwen kunnen en eens dus ek protesteren tegen hem en wat er ons aandacht. Nee, wat echt vreemd is in dit verhaal is net dat de mensen protesteren en opspreken tegen de Heer en tegen Mozes. Maar wat apart is hier en vreemd is dat je tot bekering komen. Je zou toch zeggen, als die mensen zeggen, de Heer is erop uit om ons hier in de woestijn sterren te laten. En als er dan giftige slangen naar haar tas stuurt, die haar bieten, zodat je deervallen in de woestijn, dat je dan zeggen zonen, zeg, wie zijn er het al? En hier zoeken we het weer. Jo deelt je us in de woestijn. Maar dat badde net. Je kwam tot het inzicht dat je zelfs verkeerd west wienen en net de Heere God. Hoe kan dat dus? Hoe kan het wezen dat mensen haar leeuwen en betrouwen in God en in zijn woord opjoen hebben en dat je dus weer omkeren naar haar Heere God die haar zoveel goeds joen had? Ik denk dat we dan letten moeten
op de straf die de Heere joeg. Giftige slangen, rede slangen, vernietige slangen. Want als je de slangen zeggen, dan moesten je denken aan twee dingen. En ik ga ze al even genoemd. In het eerste plak wisten je het verhaal van de skepping en de val in het paradijs. Vaak is het zo dat je kleitabletten bij haar hienen werd in het spiekerschrift opstaan het verhaal van Genesis. En daarin stond dat us aller mem Eva voel voor de listen van de slangen en dat daar troch alles verkeerd ging met de mensheid in de waard. En in tweede plek wisten ja dat in Egypte de slangen de God weer. Want ja wisten het eerste wonder, het eerste teken wat Mozes doen moest, is zijn sterf op een grond smieten, zodat er in een slangen verloren. En doet de magiërs van de farao hetzelfde dienen? Want ja, vereerden de slangen God. Doe zeggen ja dat Mozes zijn slangen de sterf van God de oren al je opfretten hier. En daarin zorgen we dat God en de slangen van God bemachtigd is om alle oren slangen en slangengoorden te vernietigen. En zodoende kunnen ja echt inzien dat wat ja dien hienen tegen verkeerd weer. Wat ja hienen er eens mee zijn, dat het leven in Egypte onder de slangengoorden beter weer dan het leven met de Heere God. En doe liet de Heere God zien dat hij de goede God weer, dat hij haar redder en beschermer weer, en dat het leven onder de slangengoorden net beter weer. En doe kwam haar in zin, de slavernij, het hongeren en de deer, en ook het vermoeden van haar lietse jonkjes. En doe begrepen je dat je weer luisteren hienen naar de slangen en zijn bedrog. Het tweede kopje onder omwij troch de woestijn. Een eind aan de deconstructie, het bedrog is hier ontmaskeren. En zo komt het volk tot bezinning. En je hebt berouw. En je gaat naar Mozes toe en vraag je Mozes als haar een middelaar met God, om God te vragen en te pleiten om de slangen weg te nemen. En dat doet Mozes. Hij bidt aan God. En God luistert naar het gebed. En hij wil haar het leven verjaan. Maar hij wil het doen met een les die je altijd onthouden kunnen. Hoe God haar redden hier. Troch de bronzen als koperen slangen. Ja, het volk kruinen en stiepen. Ja, lijnen in de tenten. En ja, wisten dat ja daar ziek wienen en dat je sterren zonen. En je konden er niet ontwaan. En je wisten dat het haar eigen schuld was hier. Maar toen kwam er een oproep troch het tentenkamp. Kroep uit je tenten en zocht omheeg naar de bronzen slangen. Want God komt mij zijn redding troch zijn slangen. En dat dienen ja. De mensen luisteren naar het woord en je kwamen uit haar tenten en je zagen op naar de slangen en leerden het goede nieuws van het nieuwe leven. Het tweede punt. Jezus betelt de prijs. De mat één betel je voor de schuld van de mensen, de schuld van het volk van God. En Jezus had dat dien. En dat zei er Nicodemus, doet hij op een nacht naar hem toe kwam, om hem te vragen over het eeuwige leven. We lezen daarover in Johannes het tweede hoofdstuk. Daar zei Jezus tegen Nicodemus, lik als Mozes de slangen in de woestijn omheeg stutsen had, zo moet de menszoon ook omheeg stutsen worden. Daartroch zal elk die in hem leeft, eeuwig leven hebben. Want zo wie God met de vraag dat er zijn eenling zoon joen had,
dat elk die in hem leeuwt, net omkomen, maar eeuwig leven hebben zou. En zo zeggen we dat de bronzen slange een plaatsje is van uw Heer Jezus aan het kruis. En zo zei Jezus tegen Nicodemus en tegen us, jemme weten dat wie alle keren in uzelfs de deur verkennen hebben. En dat wie in geestelijke zin sterren de deur binnen. En dat wie uzelfs daar net uit oploeken kennen. Maar dan komt het goede nieuws tot us, het evangelie van Jezus Christus, dat hij voor u staan is. En als wie dat beseffen en daarop ingaan en naar hem zoeken in het leven en hem volgen willen naar je tasein land voor us, dan kunnen we ook met hem het leven hebben. Ja, het eeuwige leven. Voort naar de verleiding in het paradijs, zei de Heere God dat de slange de vrouw, dat is de kerke, wel bieden zal en scheeën zal, maar dat God zelfs de holen van de slange vermorzelen zal. En dat had er echt dien. Doet Jezus hong aan het kruis. Doe had er de slange oerwoon. En ook al is de slange er nog, en ook al is de slange erop uit, in deze laatste tijd nog zo volle mensen als hij kan, bij de Heere wij te loeken en de mensen te bedragen met zijn lagentaal, doch weten we dat er in principe dat er de slag al verlen had en dat de Heere Jezus de oorwinnaar is. Nummer 4, het laatste. Lessen en hopen voor jou today. Nu lijkt het dat volle kerken, vaak de meeste kerken, doch meegaan in de deconstructie troch het luisteren naar de slangen. Want ja, denk ik dat wat er in de wereld zijn wordt, door de mensen die de Heere God net ziekje en net met hem leven willen, dat die het beter weten dan Jezus en zijn apostels. Want wat de apostels opschreeuwen hier doe, voor de kerken doe en voor us nou, daar willen ze net meer naar luisteren. Want ze zeggen dat dat net van toepassing is op jou today. Maar hoe kan het dat je weet wat beter is dan wat de apostels zeggen? Want dat nemen ze oor van de wereld en de mensen om us heen die net om God gaan willen. En ja, denken dat dit beter nieuws is voor us in onze tijd en ons volk. Troch postmoderne filosofie, troch deconstructie van textuele betutting en het toepassen van nieuwe progressieve hermeneutiek worden we ervan overtuigen dat we net kennen en meer vertrouwen op de apostels en wat jas schreeuwen hebben in het woord van God. 2 voorbeelden. Man en vrouw binnen al jaar hetzelfde. Net alleen nog dezelfde waarden, nee, je bent hetzelfde en je kan een malje in vrouwje verhoren en vrouwje in malje. En het tweede, dat binnen net de enige seksen, maar de meesten kunnen al je oren ideeën hebben over seks en gender en daarover nadenken en dat toepassen en dan moet dan elsen in leeuwen wat we denken, dat gaat. Maar zo is het net. Dit is heel wies gedoog, maar de mensen die leeuwen het. En nu is het extra dat een hele hoop mensen in de kerken en echt de kerken zelfs daarin leeuwen. En dan de Bijbel oorlezen willen om te zien of het vaak mogelijk is om het zo te lezen dat echt de mensen die het van God net weten willen, daar respect voor hebben kennen. En dan zeggen we dat de theologen en de predikanten wel heel creatief worden om te zien hoe de uitlees van de apostolische brieven oorwezen kan voor Jood als dat het toch 2000 jaar west had. Ja, een soort jongeren opgroeit in christelijke huishoudens en in christelijke kerken die binnen echt begonnen met deconstructie.
En dat begint vaak met die vragen van, is het woord van de Heer, is de Bijbel eens wel betrouwbaar? Is de Bijbel eens wel het woord van God? Of is het vaak het woord van mensen, zodat die God opzocht hebben en hoe ja God ervaren hebben in hun leven? Maar zo is het niet. God de Heere had zelfs de Bijbel schreeuwen laten en hij had er troch Heilige Geest voor zorgen dat de woorden en de zinnen zo wienen dat het weerheid wie voor de kerk van alle tijden en alle plakken. Dat had de kerk altijd zijn. Alleen nog de heel wieze, eigenwijze kerk van jude in het postmoderne denken had daar afstand van dien. En je hebben luisteren naar de slangen en naar zijn verning. Ik hoop je dat een soort deconstruerende mensen toch wêrom't zien willen naar het woord van God. En accepteer je willen dat dat beter is voor hen zelfs en voor de kerk van God. Internationaal binnen er mensen als Alyssa Childers en Sean McDowell en Tim Barnett die daarover schreeuwen hebben en sprutsen hebben in podcasts en publicaties. Om te helpen de mensen die begonnen zijn met de deconstructie van hun leven. Ik had er zelfs ook over schreeuwen, deconstructie en de kerk. Nog één dingetje. En dit gaat over goede. Er binnen een soort mensen die denken, wat is dit voor raar praat over slangen geworden en dat soort dingen en duvels en zo. Dat leefden de mensen 400 jaar lang. Maar nu binnen we modern en postmodern en nu leven we toch niet meer in dat soort dingen. Maar dan moeten we weten dat de duvel er nog heel tijd is, de oude slangen. De draak wat de Bijbel het over had. Keith Green had er een versje over geschreven, wat er krijgt dorst alsof er de duivel is. En dan zei er, het is al te gemakkelijk van mij worden, want er is net één die meer in mij leeft. En daarom heb ik de macht en de kracht om de mensen in te fluisteren in de nacht, met mijn levens en bedrog. En dan worden je wekker en dan leven ze dat. Maar toch lijkt het zo dat er een stille vernijing is onder jonge mensen en jonge mannen in Engeland en Amerika en andere landen. Een protte jonge mensen ziet je naar weerheid en het wereldleven en de vastigheid in het denken en in het bestaan. En dan zullen we dat er zo weer jonge mensen weerom komen naar haar God, naar zijn woord en naar de trouwe kerk. Halleluja, dank aan God voor dit goede nieuws. Nog één verhaaltje. Jarenlang zorgde God ervoor dat mijn vrouw en ik een jonge vrouw moedje zonen die we van Russische kom af. En we moeten haar bij een conferentie op een sneun in een kerk in de binnenstad. En toen later op een dag, toen we together nog een mail heen en mij haar, toen vertelde ze hoe ja dat Christus komen weer. Want ja, wie opgroeit in een situatie waar er net praat wordt over God of over Jezus. Maar doet ze wat ouder weer, toen begon ze mij een paar vrienden te zoeken naar het geestelijke. En zodoende kwamen ja bij het occulte te landen en bij het duvelske. En door drugs en seances kregen ja ervaringen die te zien lieten dat er een geestelijke realiteit is, dat je niet van wisten. En het liep alle keer tieren mooi dat haar een vrijheid en macht jaan zou. Maar, na verloop van tijd zijn de leiders van die groep tegen haar, ja, mast haar maar oorgaan aan de kundalini om zodoende nog meer kracht en vrijheid te krijgen voor dit werk en in deze zaak. En dat zei ze ta. Maar doet het dag komen weer dat ja dat dwaan zou en ja wist dat er een slange bij haar rug opgeroepen zou naar boven ta. Doch wie het zo dat doet ze daar ziet dat er net één maar twee slangen bij haar opkomen
en dat die slangen geen vrijheid joegen, maar haar beklamden en alle vrijheid wegnamen. En nu schreeuwden ze het uit. God, als er een God is, help me en look me hieruit. Ik wil dit net. Ik wil jouw ziekje en ik wil echte vrijheid hebben. En nu stopte het. En na kwartier kwamen ze te weten over Jezus de Christus, die bemachtigd weer om de slangen aan te pakken en uit te smieten. En zodoende kwamen ze naar de kerk en kwamen ze ook bij ons. En zodoende kregen we dit verhaal te horen. En toen ik dit verhaal vertelde aan een vrouw in mijn familie, die ook in dit soort zaken zie, toen zei ze, ja, maar dat hier ze nooit doen moeten. Ze hier net het geen ingeen moeten, ze zou haar een oorjaan moeten hebben, want dan zou ze die echte vrijheid ervaren hebben. En toen dacht ik, en toen jette ik haar zeggen, ik ga mijn oorjaan aan de slange God. Ik ga mijn leven en mijn geest oorjaan aan de Satan en aan de Duvel. En ik ben nou de kenner. Ik heb een verboen. Ik heb een boen met deze God. En daarom moet ik ook voor hem opkomen. En daarom moet ik ook zien laten dat deze tjustere macht van de duivel, dat het als een engel van het licht is. De westerse wereld, de westerse landen en de kerken ook in Europa en in Amerika, die zijn bezig in de deconstructie. En hele kloften van christenen en kerken luisteren naar de duivel en volgen in zijn bedrog. En als dit teruggaat en het lijkt zo, dan zal het wezen dat we alle zegeningen van de Heer in ons landen, in het economische, in de cultuur, in de veiligheid, in de educatie, dat we dit alle jaren verliezen zullen. En de Heer zal ons oorjaan aan de vijanden die de duivel kennen en die alles bezitje zullen stikken te maken. En ik neem aan dat ster ik wel iets van schenkest. Maar de enige oplossing is om wêrom't te gaan naar God en naar zijn woord. En om ons oor te gaan aan het prediking en de leer van de apostelen. Want dat het woord van God is die de zegen voor ons inhoudt. En ik bid dat toe ook der sanai zijn was. En ik als zist in de deconstructie dat dogs weer omzien was naar God. En waarom kom ik eerst naar de leve God, die het leven, het ziek helpen en alle goede dingen doen had. Amen.